Ik had een hele fantastische avond. Een hele leuke avond. Ja, zeker. Super gaaf, ja, heel leuk. Ik zat humor, ik vond het een leuk verhaal. Het verhaal van Mamma Mia gaat over Sophie, de dochter van Donna. Haar moeder heeft 3 jeugdliefdes gehad en ze weet niet wie haar vader is. In het dagboek van haar moeder, Donna, ziet dat er 3 potentiële vaders zijn. Besluit ze alle 3 uit te nodigen. De mannen zijn weer verliefd op Donna. Eentje dan, Willa terug, huwelijksaanzoek. Feest! Nederlandstalige teksten bij deze muziek vind ik leuk. We zaten al samen met z'n drieën mee te dansen, mee te klappen. Ja, ik vind Take a Chance on Me altijd heel erg leuk. En ik vond het ook wel heel erg leuk hoe ze dat op deze manier erin hadden verwerkt. Thank you for the music. A Dancing Queen. Daar ben ik geen 17 meer, maar het blijft een leuk nummer. Honey Honey. Voel en voel, ja. Dat feestnummer, ja. Ik vind het een hele leuke vibe hebben, echt heel feestelijk. Ik word er helemaal blij van. Maakt het heel leuk omdat het heel herkenbaar is voor veel mensen. Er is een stukje humor in, er zit hele leuke muziek in en een hele enthousiaste crew. Money, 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 het zijn money, als je centen. In Griekenland. Feesten en al die drama eromheen. Nu word je echt even uit je realiteit gehaald en erin gegooid. Als je een beetje de liedjes kent van ABBA, zou ik er echt absoluut naartoe gaan. Ja, het is allemaal heel leuk. Dus echt komen, allemaal. Komen. Allemaal komen. Gewoon komen. Gewoon komen. Gewoon komen.